krantenstalletjes, een vertrouwd beeld. Zo ook boekwinkels met in hun etalages zojuist verschenen boeken. Iedere dag worden nieuwe boeken gedrukt, maar ook gesproken. Bleef Torres even staan om de buitenkant van... Visueel gehandicapten, maar ook ouderen voor wie lezen te vermoeiend is, luisteren naar gesproken boeken. Maar zij niet alleen. Mensen met lichamelijke handicaps die het hanteren van een boek onmogelijk maken, hebben baat bij gesproken lectuur. Dat geldt eveneens voor mensen die tijdelijk geen boek kunnen vasthouden. Ook voor scholieren en studenten bestaat gesproken studiemateriaal. Voor visuele of anderszins gehandicapte kinderen is er jeugdlectuur. Meer informatie. Centraal Orgaan Lectuurvoorziening. 030 94 88 41. 030 94 88. Waar is Van Gent en Loos gebleven? Wanneer is postbus 51 weggecijferd? En hoe is het eigenlijk afgelopen met het land van ooit? Het boek Verdwenen Merken biedt een uniek overzicht van bekende Nederlandse merken die tussen 1970 en 2015 zijn verdwenen. In woord en beeld worden meer dan 300 merken weer even tot leven gebracht. Het afscheid van deze merken is soms tragisch, spectaculair of komisch, maar altijd spraakmakend. Het boek staat garant voor honderden oh-ja-momenten voor jong en oud. Herontdek nog meer merken op www.verdwenenmerken.nl.